Welkom bij het Cambuurjournaal. Alweer de tweede aflevering en dus ook de tweede wedstrijd in de competitie. De tegenstander is Go Ahead Eagles, thuis in eigen stadion. 12 volksclubs Channel Core. Maar hoe dan ook, weer een pittige confrontatie van de Ljouters. Ja, mooi man. Mooi. En een thuiswedstrijd. Ik hoop op een hoop volk. Vorige week hier wel over de 200 uitsupporters mee. En ik hoop dat er mooi aan de wenhoop komen. En dan hebben we nodig, want we gaan nog even steun. Goed steun nodig. En dan krijgen we het hele seizoen. Maar nou helemaal even. We zijn aan het groeien en dat gaat vallen en opstaan. Nou, dat weten we. Maar ik kan mooi samen in of we 12 man erachter. Nou, die 12e man die stierde wel achter, eerste jong. 7400 mensen winnen er in het Cambuurstadion. Net al in de Ljouters trouwens, want Go Ahead Eagles is een volksclub. En het uitvak ziet echt lekker vol. Mooie sfeervolle wedstrijd die het prima begon voor de Ljouters. Hier is de lange bal van Sambisa op de voortsprintende Isaac Calon. Die is droste kwiet. En dan komt Van Iperen. Maar die is te let, steekt de poort uit. Vindt dat er niks aan de hand is. Maar hij krijgt vanzelfs wel de penalty en de gele kaart van Schiersjochter Manschot. Hier is Van Calon van Trog en dan is daar Van Iperen. Natuurlijk te let, duidelijk een penalty. En dan is het Robert Muren die het achter de bal stieren gaat. En hij zit hem onberispelijk in. Nee, hebben we het niet over gehad. Maar ja, Spits moet die bal pakken en ik moet die eerste goal maken. Dus dan doen we dat. En zo doe je dat als spits, dan eis je gewoon die bal op. Het zou de opmaat worden voor een beter voetbal in het Cambuur. Want Go Ahead Eagles moest heel tijd vaker weer waarom. Hier is de onval over de rechterkant via Kort. En die brengt die bal voor bij Isaac Calon. Die kan kappen. En dat doet hij net verkeerd. Liefste man van het veld. Steert wel helemaal vrij. De keeper, Hobby Verhulst, die drukt die bal eruit. Dit is de kwarte corner variant van Calon bij Molen. Die krijgt de bal voor en dan komt hij op een nij bij Calon en die knalt hem nog eens een keer op de voeten van de keeper. En zo winnen er een protte kansen van Cambuur. Maar is het voorlopig nog altijd maar 1-0 voor de Ljouters. Dit is matig uitverdediging. Is het Muren die bal keurig te plak luidt. En dan is Korte er van Trog en Verhulst komt zijn goal uit. En de Schiersjochter Manschot is duidelijk. Hij giert voor de bal en hij giert voor de bal. Geen penalty in dit geval. Het bleef 1-0. Korte docht als wat hij zwaar blesseerd is. Maar dat voelt al wel een beetje taap. De volgende aanval van Cambuur, over de linkerkant. Dit is Molen. Die zorgt dat er beweging komt bij Isaac Calon. Die krijgt de bal, draait tussen 2 man goed voort. Krijgt dan een tikje van Corbos en de vrije trap van Schiersjochter Manschot. De keeper zet de zaak een goed del. En dan kan de vrije trap komen van Molen, van Waoors. En daar is die keeper op een ei. Verhulst, die bokst die bal werkelijk voort. Dan krijgt Jordi van Delen een enorme tril in de rug van Richard van der Venne. Die belandt het in de hekken. Zou ik even behandelen worden aan Sien Holle, want het blierde wat. Maar de vrije trap is uiteraard voor Cambuur. En waar is het Molen? En daar komt hij aan. Jarig Jetje, jazeker. Het is Erik Schouten, 28 jaar voor een juster. En hij kopt de bal achter Hobby Verhulst. En zorgt ervoor dat Cambuur in de 37e minuut op een 2-0 vastsprong komt. Prima vrije trap, prima kopbal. En daarmee is het 2-0 voor Cambuur. En gaan de zaken dus riant mee constateren. Maar dit is dom balverlies. Want dan kan er een onval komen van de ploeg uit Deventer. En dan wordt het stekbaltje keurig joen aan Banning. Maar Banning die stuit het op de voeten van Sonny Stevens. Nou, hier nog de oortreding op een meter of zontje van de goal van Cambuur. En het zult toch net, vlak voor rest, weer een doelpuntje krijgen. Daar gaat Vliene Wiekers in de Graafschap het mis. Corbos neemt die vrije trap en die gaat er doorheen. En zo oorlibbert Cambuur dit moment. Dit zijn mooie spandoeken in de rest zelfs. Welkom terug. En dat het bier is. En dus kan Cambuur verder voetballen. 2-0 voor de Ljouters. En daar is Isaac Calon die er van trok. Die komt helemaal alleen van keeper Verhulst. Maar hij zit net echt lekker in. Verhulst redt het dat hier de 3-0 eigenlijk een alweer kunnen voor Cambuur. Maar die 3-0 die zit er wel om te komen. Dit is de lange bal van Sambisa. Drosten die totaal verkeerd kopt. Muren die er goed tussen zit. Die gaat er van terug. Waar zit er achter hem om? Tank. Jawis. Donny van Iperen. Hey, die hier al Giel toch? Krijgt hij weg Giel in een penalty chin? Het antwoord is 2 keer ja. En dus moest Go Ahead Eagles al na 50 minuten verder met Sieman. Van Iperen eraan. De penalty is voor Cambuur. Het is volslijn duidelijk. Niks op aan te merken. En dus met Robert Muren aanlezen van zijn tweede doelpunt. En op Nij docht hij dat onberispelijk. 3-0 na 50 minuten. De wedstrijd zit in de knip. Het stadion libbert mooi. Sam Beukema is de nieuwe centrale verdediger die erin komt. Maar hij zou al hier net voorkomen kennen dat Cambuur gewoon de dominerende ploeg bleef in deze wedstrijd. Hier het voorzetje van de linkerkant is het Muren die krek net goed bij de bal komt. En dat betekent geen 4-0 voorlopig. Maar Cambuur bleef uiteraard de betere ploeg. Prachtig stekbaltje hier op de linkerkant bij Molen. Komt dan uiteindelijk bij Jamie Jacobs en boem, die tikt hem er saai in. En zo is het toch 4-0 voor Cambuur.
Prima doelpunt van Jamie Jacobs in de 22e minuut. Heerlijke onval, lekkere stekbal. En dan even goed vallezen. En dan kun je hem via Robert Muren helemaal mooi kleerlijn krijgen. En dan kun je hem erin zitten. Jamie Jacobs scoort voor Cambuur. Dit is Ragnar Otman-Garoen. Die een aardig schot losliet. Dat pakt weer terug verhulst. Voordat Muren er dichtbij komen kan. Maar Ragnar Otman-Garoen, die maakt zijn debuut in een thuiswedstrijd, die zal nog even van hem spreken litten. Dit is Sambisa, mooi de voorzet. Het delicate hakje is van Ladan, ook al een nieuwe speler. En dan is daar Ragnar Otman-Garoen die de eindstand op het boord zet. Cambuur wint met 4-0 van de Go Ahead Eagles. En dit is echt een heerlijk doelpunt. Wat een lekkere overwinning voor de Leeuwters. Ja, dit is mooi. Mooi voor de groep, voor de club. Maar ik voor, zoals, vooral voor mijn jongens, hè, hoe die dagelijks trainen. Maar je wordt weer ouderwets, hè. Het publiek, wie gewoon de 12e man. Hè, van seconde in en dat moest ik overbrengen. En dan hadden die jongens echt geweldig die. Dat is waar we voor spelen, dat de meesten het leuk vinden. En dat vinden we het zelf ook leuk en dan pakken we pottenpunten. En verlies dan een keer, dan krijg je gewoon applaus. Hè. Dus maar als ze me zorgen dat we er alles aan doen. Ja, vaak voetbal je dan ik goed. Hè. Dat meeste zich erin herkennen, dat is het Cambuur voetbal. We zetten de aanval goed op en Sambisa kwam door en ik verwacht hem eigenlijk van hem. Alle credits naar Delano die een fantastisch hakje doet en ik blijf gewoon rustig en ik kan hem binnenschrijven gelukkig. Heerlijk hè? Ja, echt genieten. Ons vier dit Cambuursjournaal. Na je week ben we er weer, dan speelt het Cambuur de uitwedstrijd in NAC Breda. Graag dan.